Moet je binnenkort een betoog houden of ben je bezig met een betoog te schrijven? Dan heb ik twee tips die dat makkelijker maken. Ben je bezig met het schrijven van een betoog en of moet je binnenkort een betoog houden? Dan heb ik een tweetal tips die je daarbij kunnen helpen. Tip 1 die het al veel makkelijker maakt om structuur aan te brengen in het betoog dat je wil schrijven of later wil gaan houden, is simpelweg nummeren. Hoeveel onderdelen heb ik? Over hoeveel onderdelen wil ik iets zeggen? Ga ik het hebben over verleden, heden en toekomst? Ga ik het hebben over de vier belangrijkste aspecten van mijn product of mijn dienst? Dat maakt het daarna makkelijker om het verder in te vullen. Dus begin simpelweg met het nummeren van de belangrijkste onderdelen van je verhaal. Tip 2 is de tweede stap, na het nummeren. Als je weet wat de onderdelen zijn waar je iets over wil zeggen, is de volgende stap eens een goede naam te geven. We noemen dit labelen. Een label is een etiket dat je plakt op een argumentatiegroep of een hele alinea. Dat kan bijvoorbeeld zijn, ik vertel graag iets over onze mensen, onze diensten en onze klanten. Dat maakt het al veel overzichtelijker. En doordat je 3 keer begint met onze, klinkt het weer beter als dat je zou zeggen, ik vertel iets over mensen, klanten en diensten. Zo kun je zoeken naar wat is de meest aantrekkelijke en toch compacte titel of subtitel voor het stukje wat ik wil vertellen. Als je gaat argumenteren, dan label je de argumenten. Dan kan het bijvoorbeeld zijn, dit is goedkoper, dit is sneller en dit is makkelijker. Dan zijn goedkoper, sneller en makkelijker de labels. Je kunt die labels ook wat deftiger maken door te zeggen, we moeten letten op de financiële zekerheid. We moeten ook kijken naar de luchtkwaliteit en tenslotte ook in de gaten houden onze klanttevredenheid. 3 keer eindig je op een heid en dat maakt het betoog ook weer aantrekkelijker. Dus bij je volgende betoog, maak het jezelf makkelijker door de onderdelen eerst te nummeren, daarna elk genummerd onderdeel een pakkende titel te geven, het zogenaamde labelen. Veel succes! Vind je het leuk dat we meer van dit soort video's maken? Like ons dan en abonneer je op ons YouTube-kanaal.